vleugels in de scootjemeers, die lijn heel zielig wat delder, wie absoluut geen wien. En toch zei de commissie, we moeten maar starten en dus gaat het los. Nou, dan doen de skippers het zelf en dan stond er tussen 3 en 4 een gotsje en de bleurde oren skippen lezen. En volgens mij wie het touw van de Zuidwest ook nog Hundal heul en Peter van der Wal die wient het op en die wient het nog een keer vast. En dan mag je het nog een keer beziekje achter de jouwer aan te komen op het vierde plakje. Want zal lezen ze maar de sleepstart weer dus nodig en dan pas hoe het zeil opdraaid worden. Nou zijn we zien Peter, gaat het goed? Ja, een juichje en dan kan dus alles los. En komt het weer die op en kan de fokken omheug zodra het stadskat er is. Lijn dan het eerst al je goed in een line. Maar goed, het gaat dan los. En de skippers hier eigenlijk net in een safvolle haast. Want weet je, verderop lijn 2 ton wordt het wetter. En als ze bij die ton wien, dan gaan hun tijd pas in. Want oors kan de eerste hoe de volle minder lang te laveren als de laatste. En dus gaan ze dat maar op die manier dienen. Nou, dus de skippen gaan voort. En die bezochten voort te komen met grauw voorop. En drachten erachteraan en die bezochten voort te komen. Maar het doel helemaal niet. Daarbovenin, daar weer wat meer wien. Met snitstallei, met lemmerlei en zo. Maar hulstaren, dit is dan het tonsje. En dat worden ze wat een jelloeren voordat ze daar winnen. En er weer wat zijn. Start als nummer 12. Die komt als eerste oer de lijn. En die hier mooi zingen zien. Die dachten, wij kunnen wel even moeten draaien. Nou, dat worden net zo heel lang. Want dan weer dat zingen ik weer oer. En toen kwamen ze daaronder waar wij hier omheug. Grauw, jouweren en drachten. Die kwamen weer omheug naar die oren, snits en wat zijn daar. En de hele mannen, die zie je tik bovenin. Maar ja, als de bemanningsleden op deze wijze de wien in de zeilen houden, dan gaat het net goed. En dan lezen ze er als lamskleine zwan. Nou ja, en dan weer er nog 3. Dat wie Ljouwert, dat wie Jenne Woord en dat wie Bolzert. Die dingen niks zoals je leidt Jenne Woord. Zwudden in de groen en maar afwachten en net hoe die startlijnen gingen. Want dan gong je tijd pas in. Nou, dat vond Berend Mink op de hele mannen eigenlijk heel net leuk van zijn collega's. Want die dienen er dan maar wat wat wedstrijd achter staan. En dat wie het al lang net meer. Want het weer soer voor de skipper sterke Klaas van der Meulen. Die beziek het zijn sigaret even omhoog te houden. Weg komt dat beetje wien naar wij. De lijnvlaagjes op het wetter. Maar die vlaagjes die kwamen net eerst onder de scootjes staan. En dan lezen we net eerst meer saffier van de tonau. Maar ze skoden er heel langzaam in. Te langzaam eigenlijk. En dan komt de commissie los en die begint te varren. En die zei, deze wedstrijd is allost. Er zijn 3 skippen net eerst over de startlijnen kwamen. Die oren die lijn daar al hier voor. Maar ik Douwe Visser voorop, die krijgt het zijn. Er hoeft net meer ziel te worden. De wedstrijd is allost. De heerst hem krijgt. De heerst hem krijgt, een vlaagje. Maar dat weer te let. Zijn broer Albert Visser, die hier trouwens een protestvlagje lukt. Ik heb protest in de commissie dat dit geen wedstrijd weer. Dat we hebben van tevoren al op, jongens, let om 11 jaar aan starten. Dan hebben we misschien een eerlijke wedstrijd. Maar dit vond ik een eerlijke wedstrijd. Maar wat is er nog maar in helje? Dan heb ik het eens. Ja, dat lokaal net. Ik weet het niet. Zeker, natuurlijk. Dook is er heel zo. Ja, die heb ik het hier zien. Maar ja, het is heel spijtig voor de mensen hier. En het is nou weer de 2e keer in 3 hier. Mensen met heel hier ermee bezig en dan heb je dit weer. Het is heel spijtig. Hé, ik viel wie. Ja, wat ervaar ik, hè? Pieter Meter, best wel eigenlijk voor starten? Nee, ik geloof het net, jong. Ik zat even te wachten daar. Ik denk, dat zal wel gebeuren, maar er kwam helemaal geen wien, helemaal niks. Nee. Nou ja, ik zei, we werden maar even in de remming. Ik zei maar even wachten dat er wat komt. Ik zei, want het is nou ook niks. Ik lees wel aan het hele spul en ik kom net vooruit. Ik denk, nou, het is maar wel goed. Doe best zelfs weer waarom best. Ja. Van heb ik naar achteruit, zie ik nog. Ja, maar je kent dat, hè? Dit is toch een showtje voor het publiek? Ja, maar zulke wien kan zoveel showtjes willen. Maar als er geen wien is, kunnen wij net zien. Dus ja, het is jammer dat het spul afgeknald wordt, maar het is wel terecht natuurlijk. Er is gewoon totaal geen wien. Helemaal niks. En je ziet er wel met wien hebben. Ik vrees het altijd aan degene die het eerste leidt op het moment dat het allost wordt. Hartstikke sneu, hè? Nee, het is sneu. Nee, het is een fantastische goede beslissing. Want wij zijn al schrokken van, nou, dit ligt helemaal net op een wedstrijd. Dus prachtige beslissing. Ja. Maar wist je hoe je Sassiele matte, Sandij, hoe je echt er komen matte? Nee, ik leer een gelokje. Nee, daar moest die wedstrijd er goed, want ik bedoel, een paar minuten later kan je wel eens lezen. Dus nee, dit heeft niks met te maken. Voor de comité alle complimenten.